Dit is het vlinderpaviljoen. Hier leven vele vlindersoorten naast elkaar. Zoals de gepunte bladvleugel en de langgevleugelde sara. Maar ook de gecamoufleerde uilvlinder en de rode passiebloemvlinder. En dit? Dit is de blauwe morfo. Met verdedigende grote ogen aan de buitenkant en een prachtige blauwe binnenkant. De eitjes van de blauwe morfo zijn in het begin wit met kleine zwarte stippen. Ze worden in de komende 3 weken steeds donkerder, totdat het tijd is om eruit te kruipen. Nadat de morforups zich uit zijn eitje heeft bevrijd, eet de morforups het eitje op. Met deze belangrijke voedingsstoffen in de maag begint het bijzondere leven van de morforups. De eerste taak is op zoek naar eten. Maar dat is soms niet altijd makkelijk. Onstabiele bladeren en listige takken. Maar als de morforups goed doorzet en veel eet, begint het snel te groeien. Kruipen, eten en groeien wordt soms bruut verstoord. Maar altijd zal de morforups zich blijven richten op eten, kruipen en groeien. En nog meer eten en eten en groeien. Totdat de morforup zo groot is geworden dat de geel-rode kleur begint te veranderen. De morforups gaat op zoek naar een veilige plek waar het zich kan voorbereiden op de grote metamorfose. De morforups wordt kleiner, verandert nog meer van kleur en heeft inmiddels een groene kleur gekregen. In ongeveer 4 dagen transformeert de morforups langzaam in een pop. Het beweegt wat. Na ongeveer 3 weken is eindelijk te zien wat binnen in de pop is gebeurd. Uit de pop kruipt geen rups, maar een nog wat kleine en wat in elkaar gevouwen morfovlinder. Eerst de vleugels drogen en de vloeistof uit het lijf naar de vleugels pompen. En dan is het moment daar dat de morfovlinder klaar is voor de eerste vlucht. Eindelijk mag de morfovlinder ook genieten van alle planten, bloemen en vruchten in het vlinderpaviljoen. De morfovlinder is opnieuw op zoek. Maar dit keer minder naar eten, maar meer naar een soortgenoot. En als de morfo's elkaar hebben gevonden en samen het vlinderpaviljoen verkennen, begint het verhaal weer vanaf het begin.